Op het zielskip dat voor de kust van Ierland zonken is, zie ik een Fries famke, de 15-jarige Christel de Jong uit Mullum. Het schip, de Astrid, kwam in een probleem doet de motor correct voor de kust uit voel. Alle 30 opvarenden konden op tijd van boord hellen worden. De taarrijdings voor het festival Welcome to the Village in een recreatiegebied de Groene Ster bij Ljout ben in volle gang. Het begint morgen. De organisatie verwacht dat alle 3 dagen zo'n 2500 bezoekers. Als alles goed verrent, volgen er meer edities van het muziekfestival. Een 19-jarige Holverter is vannacht in Haarlem verwoenen rekken. De man reed in zijn auto met hege snelheid door het heen bij een huis en botste het in een parkeerauto. Die skeert terug en rekken de garage. Een pad van de moorden staat er terug in. De man is met de ambulance naar het politiebureau gebracht. Vierlepper Bart Helmholt had alle skoonsrecords in Friesland in hand. Juster pakte Helmholt op de Jouwer met 20 meter en 36 centimeter de winst en het skoonsrecord. De jongen had de records van Burgum, Boetenpost, Kriepsjerk, het Heidenskip, Drielts en Weesum. Jong bleef het met zijn 24 graden nog lang warm. Vannacht zakte de temperatuur naar zijn 16 graden. Morgen is het zinnen, maar letter op het dij berinteloft. Het wordt zo met zo'n 20 graden. Jongens en nachts komen ze op een soort rij met tonger.